Alle jaren komen er duizenden bezoekers naar het IJzer-IJsinga Planetarium, het museum over het sterrenstelsel. Het is de eerste keer dat het Friends Museum geld van de loterij krijgt. Heel blij. Ja, het voelde bijna alsof ik het persoonlijk kreeg. En ook ja, als je een project gaat doen dat bij elkaar toch ruim 750.000 euro kost. Ja, voor een toch klein museum is dat een financieel hele stap. En dan is het geweldig als je het toch in korte tijd financieel mogelijk kan maken. Ach, wat een geweldige verrassing. De medewerkers van het museum waren verleden week al verrast door Leontien Borsato, die de cheque persoonlijk naar Friends bracht. Ze moesten het ontjuster jong stilhouden. 200.000 euro is een mooie bijdrage, want het planetarium had zo'n hele ton nodig voor verbouw. Joet had de provincie Friesland, de gemeente Friends-Deel en de Rijksdienst voor het cultureel erfgoed bekendmaken dat ze voor de rest van het bedrag zwaarden. Maar het geld kan een leegstaande bakkerij bij het planetarium lutsen worden. Nou, hier komt de entree, dus dat betekent kaartverkoop, souvenirwinkel, een stuk horeca, zodat we ook de tuin achter kunnen bedienen, want dat is een prachtige plek om te zitten. En dan gaan we een doorbraak maken naar het oorspronkelijke pand van IJsinga. Daarboven, hier op de eerste verdieping, komt, laten we het noemen, Planetarium Junior. Dus heel erg gericht op kinderen, op scholen. Daar ontbrak de ruimte voor. En met dit pand kunnen we dat prachtig oplossen. En ik feest bij het Fries Museum. Die haar ek 2 ton van de loterij kregen. Nou, heel blij zijn we ermee. Wij zijn beneficiënt van de Bank Giro Loterij. En beneficiënt houdt in dat je jaarlijks een bedrag krijgt voor de presentatie van je collectie en je aankopen. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. En nou, dat werd dit jaar weer gecontinueerd. En ja, daarmee kunnen we dit soort tentoonstellingen, zoals je nu achter je ziet, kunnen we daarvan maken.